Ik zeg daar bij de tennisbaan, wil stroom maar niet emoties slaan. Terwijl slag ik vaak mis, ik weet net wat het is. Begin dit hier hebben wij die nog Song. Dat is voor jonge Friese artiesten. Dan kunnen wij jezelf nog niet echt per se een artiest noemen, want daarvoor hebben we eigenlijk nog nooit wat in. Maar we dachten we de uitdaging gewoon om. Soms haast volle sandij, dan zit het alle in het mij. We mat dan er wat op het denken, dus ik bingo in maar daar. Banana Pancakes van Jack Johnson. Daar gaan wij ons vest op schreeuwen. Wij vonden het wel lekker chill noemen, maar daar gaan we weer wat meer energiek noemen van maken. Nou, eigenlijk weer het van een YouTube-video, want we maken zelf ook video's. En we dachten het is wel grappig als we dan een nieuwe video maken van hoe vet zou het wezen als we mij zo'n van. Ik nooit dacht dat het zou lukken, maar toen winnen we ineens te wadden. Nummer 2, ja, dat is toch echt een act die het zadde feesttent in kan. Jurre! En leuk! Je wilde de jongste in de Fries Top 100 ooit worden. Hoe willen je hem dit oppakken? We zijn druk bezig met een campagnemaatje. We binnenkort hebben we een campagne met Slagerij Smit. Dan krijgen we ons eigen voordeeltas. Ik vind het alweer wel best. Ja. We proberen het juist heel oorzaam te pakken dan dat eigenlijk oren het doggen. Natuurlijk heb ik nog een beetje de gunfactor, want ik ben nog maar 15. Dus hopelijk zit dat echt nog een beetje mij. Als we er nog campagne voor maken, dan maakt het echt wel leuk. Überhaupt sowieso wel. Hè. Ja, Ik ben best wel egoïstisch, maar... Maar het wil lukken toch, ja. Het is echt zo'n mooi vest, dus het mag echt wel kennen. Jij zegt het. Ik vind het alle wel best.